zon overgoten heerlijk. Follow the leader, daar gaan we. Hoppa! Hey, hallo. Ja, we zijn er weer. Ik was even aan het kijken naar de schoorsteen die wat ze op de worsthemel aan het plakken zijn, aan het zetten zijn. Er wordt gewerkt, er gebeurt wat, er is vooruitgang, maar er is ook vooruitgang bij Smullen met Wim. We komen vandaag hele interessante mensen tegen. Iemand die wat vertelt over de stroomrekening en de gasprijzen. We hebben iemand van de post. We hebben zelfs een heus orgel in het programma zitten. En een man die een boek geschreven heeft. Een reden des te meer om lekker op te letten wat er allemaal gebeuren gaat. Maar eerst even kijken of het daarboven ook gaat gebeuren. Bij de worsthemel. Dit is Smullen met Wim. Veel plezier. Kom ik hier toch zomaar net eventjes meneer Muller tegen, de oude medewerker, directeur, hooggeplaatste man van Eneco. Ja, dat klopt. Jos, nou bent ze weg en dan gaat de prijs omhoog. Wie kent dat? Dat is gewoon simpel, hè. Moeten ze maar niet zo'n gek door in Rusland hebben zitten. Ja, leg het toch aan. Ik denk dat allemaal. Ja. Maar wie kent dat nou dan? Dat allemaal in een keer... Ze moeten toch nog hebben gedacht. Dat weet ze van tevoren dat dat gebeuren gaat. Nou, dat weet ze niet, hè. Dat weet ze niet hoe het begint en dat weet ze ook niet hoe het eindigt. Maar één ding is zeker. Als je gas te weinig hebt, heb je geen warmte en gaat de prijzen omhoog. Dat is net hetzelfde als met bier, Wim. Dat moest je toch weten? Ja, ik ben geheel onthouder. Ja, de ontvult veel, ja, maar niet alles. Ik huur op de achtergrond een vertegenwoordiger van de SN volgens mij. Oh, dat zou best kunnen. Of van Happy Energy, wat wordt het allemaal? Ja, welkom. Welkom. Hey, maar er is toch ook wel een hele wildgroei in die sectoren. Ach jongen, dus eigenlijk is in de begin jaren 2000 hebben ze de grote fout gemaakt om door een marktwerking op te gaan toepassen. Terwijl het gewoon een nutvoorziening is. Ja, dat is de grootste fout die ze gemaakt hebben. Ik ben een goede tijd van de gaasmuntjes, heb ze ook nog metgemaakt? Die heb ik ook nog metgemaakt, ja. En ook de elektriciteitsmuntjes. Ook nog? Ja, nou dat is zo. Dat is zo. Dat waren tijden. Maar wel, maar ik ben altijd bang, nu staat het eenmaal hoog en dan sta ik wel alles goedkoop binnenkom, dan blijft het toch hoog. Het zal altijd hoger blijven. Ja. Ik heb nog nooit gezien dat ergens vanwege redenen dat het goedkoper wordt, dat ook de prijsomliegheid. Nee, dat klopt. Dat is met alles zo. Dus toen zegt het is zo en het blijft zo. Nou, ik verwacht wel dat de prijs gaat omliegheid. Ja. Maar dat ze het niveau gaat van vorig jaar om deze tijd, heb ik ook wel mijn bezwaren. Maar het is toch erg, bakkerieën, weet ik wat allemaal, staalbedrijven. Het is gewoon triest. Het is triest dat ze daardoor die bedrijf moest opgeven. Maar daar hebben ze nog waar ze jarenlang aan gewerkt. Maar daar hebben ze van die complottheorie-denkers die denken dat moet allemaal weg en de grote fabrieken die doen het straks omas. Ja, nou dat geloof ik niet. Ja, ik hoor niet, maar is er wat ze onder de lui is? Ja, oké, maar immers staat niet wit en daar een mening over heeft. Ja. Nou, dan moet ze gewoon boven in de hemel prijzen, want dat weet er veel, hè. Ja. Hey, hartstikke bedankt voor het even bijgekomen. We zijn op de hoogte van de gang van zaken. Fijn je gezien te hebben. Okay, Kies nog wel eens naar Roda toe? Ik ga niet meer, nee. En waarom niet? Ja, dat weet je heel goed. Oh, nou, dan houden we dat ongeloos. Ja, oké. Jos, adieu, joh. Ja hoor, ze zijn weer terug. Het orgel is er weer. De best er weer. Heeft het met het weer te maken of heeft het met vergunningen te maken? Met de vergunningen te maken, hè? Met gezondheid? Of ja, wacht even. Zet even rustig. Geweldig! Het eerste jaar heeft de vrouw van mij geen hersenbloeding gekregen. Daar hebben ze 6 maanden niks meer kunnen doen. Toen ben ik bij de gemeente geweest. Ik zeg, weet ik moet je doen betalen? Ik zeg, ik ken niks meer. Toen hebben ze me een paar maanden betaald. En nu met de corona wouden ze me ook de vergunningen trekken. Alle gemeentes, daar vind je na 3 maanden weer te rijden. Behalve hier helemaal niet. Wouden ze me ook de vergunningen trekken. Heb ik ieder jaar moeten vechten voor terug te krijgen. En toen hadden ze me een plaats gegeven. Juist. Wat moet ik dat doen nog in de kump dan? Ja. Maar dan hebben ze nog wel de opdracht om 4 minuten hier, 4 minuten door. Ja, een half uur. Dat zit vast, zoals vroeger. Dat zit vast. Maar om en om wisselen, wat ik nu ook doe.
Maar ja, nu heb ik dat vanmorgen gedaan. Ik moest vanmorgen helemaal voor aan beginnen voor de bergje. Ja. Ik heb me tot een café gelegen, morgens vroeg. Meneer, ik snap niet dat ze vergunning moet geven over de rijorgel. Ik begon me gelijk keihard de muziek aan te zetten. Ja, wat is dat nu voor onzin? Mogen hun alleen verdienen tegenover ik. Kijk, voor u, muziek is, een orgel is altijd brengt vrolijkheid. Ik heb veel feesten gedaan bij Philips en er sting altijd een draaiorgel voor de deur zitten. Er komen de mensen bij en hebben ze al goede zin. Ja, dat is maar ik kan me ook best voorstellen als een oor bij iemand voor de deur steekt. Dat doe ik niet. Dan hoeven we het even niet meer. Ja, maar ik doe het niet. Dat is stond om een half uur. Dan begin ik 's morgens vroeg. Wij gewoon daarmee begonnen. Heb ik de nagel neergezet, ik zat me een liedje aan. Kwam er mijn gelijk naar buiten toe. En we waren daarmee bezig met het terras uit te zetten. Zaten zich keihard de muziek aan, mocht dat dan wel boven de orgel komen. Hij ging nog helder als een orgel dus. Maar goed, dus is die ook groepen met versterkers, weet ik wat allemaal. En die blieven gewoon de ganse middag zitten. Ja. Hoe is het met de businesspost? Maar goed. Heb je het bijna erop zitten? Heb je het gehad? Voor vandaag. Voor vandaag? Ja. Maar je loopt alleen hier door Heerlen? Nee, ik zit normaal gesproken nou op Molenberg. Op Molenberg, aha. En je hebt wel veel elastiekjes verzameld. Wat doe je daarmee? Ja, de pakketten bij elkaar hangen. Pakketten bij elkaar hangen. Oh, dus die haal je weer eraf en dan kun je ze morgen weer gebruiken. Ja, precies. Recycling, dat is slim. Dat doe ik al 16 jaar. Echt waar? Ja, dit werk. En Ja. vanaf het begin al gewoon... Maak je ook wel eens gekke dingen mee? Dat ze de post nog weer naar buiten douwen, neem maar mee. In het hele begin heb ik dat wel gehad. Toen hadden we de gemeentelijke belastingen. Oeh! Er waren toen nog die groene enveloppen. Ja. Ja, en die hebben we Die wouden ze niet? Nee. Verkeerd bezorgd? Nee, dat was meestal van ja hou maar, die wil ik niet. En één keer is er iemand met, echt naar buiten gekomen van nee, wat doe jij nou weer? Dus, Wat goed? Dat is 13 jaar geleden ondertussen of zo. Oké. Nou, blijf je best doen. De kilometerteller aan en zorg dat je de meters haalt vandaag. Zeker. Hoi. Jong, wat huur ik? Wat is de broen? Ja, ik word even in Ausland. Hè. Als ik nog ernaast gestoten. Ja, of voor vellen. Voor vellen. Ja. Frits, wie is het pensionado-leven, jong? Ja, goed. Dinsdag nog normaal en zo. En je gaat met de honk wandelen, je gaat met de waar slepen en je gaat hinger katinka aanhobbelen. Ja, en de buurt strekken. Valt dat wel ja, met? ja. Valt dat met? Verzinnen van die big spenders. Nee. Ligt er nog gaat op de plank? Ik huur af en toe geruchten. Ja, het zint dat RTV Park staat met Vastelovend wil gaan doen en daar zou ik misschien zo'n rolletje in kunnen spelen. Dat en ik denk heer Ochtho, dat is natuurlijk ook een expert. En een van de Heringenbiester. Ja. Kalk aan de box. Kalk aan de box. Ja. Dat die in Bokkels al een kalk aan de box. Ja, zeker. Maar waar zou dat vandaan komen? Kalk van het voetballen of zo? Weet je het? Wie moet ik het dan weten? Ik ben maar een eenvoudige wingbuil, gek. Jong, hang achter de vrouw aan. Doe ik. Hoi. Ja, we zijn ook even de boekhandel weer ingedoken. Eigenlijk ons tweede thuis, moet ik wel eigenlijk tegen de cameramensen zeggen. Want er is wel wat bijzonders. Eerst waren we bij de Puzzleprins en toen bij een presentatie van Jesse de Haas. Maar nou, er is een nieuw boekhuis van Dries Linzen. En Dries staat hierbij met Dries, goedemiddag. Goedemiddag. Dries, potverdorie, ik ken je ook platkallen. Dit is de tweede boek van dit, jong. Dat klopt, jong. Dat klopt, ja. Maar dat heeft vroeger ook veel geschreven, maar dat waren meer toneelstukken, hè? We hebben voor het streektheater heb ik een aantal stukken geschreven, ja, in de tijd toen het toch nog heel erg goed ging. Met Johan, Zef Clement, Matje Loop, die tijd, die periode. Ja. Dat klopt. En ja, goed, het is in feite een uit de hand gelopen hobby. Toen ben je een stap hier gegaan en ben je een boek geschreven. Ja, dus dat wordt met name dus wie eigenlijk wat minder te doen kreeg. Hè. Toen ben je bekend als fotograaf. Hebben ze hoe lang, 30 jaar van Limburgs Dagblad gefotografeerd of nog langer? En meer. Dus, maar toen dat digitaal werd, dat die fotografie toen... geen donkere kamer meer? Geen donkere kamer meer. En iedereen met een fototoestel kon een foto maken. Ja. Dus nee, toen werd het werk dus langzaam maar zeker minder interessant. Het is onvoorstelbaar wat allemaal met een fototoestel rondloopt tegenwoordig. Ja, nou goed, dat is... kijk, als we dus nu een foto in, weet ik wat, in Moskou Max, die ligt binnen 2 minuten op de redactietafel. Ja. Hè? Dus in de tijd, wie ik nog aan het werk word, toen moest er echt door naartoe of wil ze een foto. Ja.
Dus toen heb ik wel het een en ander van de wereld gezien, joh. Dat mag ik wel zeggen. Ja, maar eigenlijk het belangrijkste wat ze met hebben gemaakt, dat is toen geweest. Wie ze die twee marechaussées of die douaniers hebben doorgevoerd. Ja, dat is een van de belangrijke eikpunten geweest, ja. Maar toen was er vrij snel bij, hè? Toen was, ja, ze logen nog op de straat, ja. De politie wordt nog niet volledig in actie, laten we zeggen, met afzettingen enzovoort. Nee, dat wordt inderdaad heel snel. Ja, en dan zal ze wel aanvragen van worldwide krijgen voor die foto's, hè? Ja, dat niet alleen daarvan natuurlijk. Hè. Met de val van de Lange Jan, dit soort dingen, die foto's die had ik altijd op het geheugen gebleven eigenlijk. Dat zijn belangrijke momenten geweest, ja. Maar goed, dat wordt het creatieve gedeelte met het fototoestel, wat eigenlijk die core business wordt. Maar toen best u dus voor die toneel gaan schrijven en hoe beuk. Maar wat zijn het fictieve beuk of dingen die ze ook zelf hebben metgemaakt? Nee, de boeken zijn fictie. Maar natuurlijk zit in de inspiratie en in de achtergrond zitten natuurlijk dingen die zelf hebben metgemaakt. Dus allebei de boeken, hè, dus het eerste boek was Roberto. En dat andere boek wat dus nu gepresenteerd is, dat zijn boeken die spelen in Zuid-Limburg. En dat laatste boek, dus een meisje in de sloot. Heb ik begrepen, Terworm? Dat heeft voor een groot gedeelte in Terworm, dat klopt. Hè, maar een hele omgeving, Zuid-Limburg. Want dit ook met heroïne? Dat speelt daar een rol in, maar het is niet het thema van het boek. Maar het speelt in de jaren 80. Ja, toen is het nog echt gebeurd, hè? Ja, toen worden heel in het teken van... en zo die lichamen gevonden, hè? Ja, klopt. Ja, en dat komt inderdaad in dit boek voor. Ja. Wie lang deed ze nou over zo'n boek? Ja, schreef ze als ze zin hebt of als inspiratie hebt? Of als ze in de auto zit, veld ik in. Ik denk, dat kon ik aan toevoegen. Heb ze een dictafoon of zo? Het is in feite zo, dus dat ik goed let van een schrijver, de didactische schrijfs, dus thrillers. Dus als ik in het boek begin, dan weet ik nog niet wat je door had. Och. Ja. Dus in feite is dat ook bij mij zo, dat begint met iets en dat kiet op een gegeven moment zijn eigen leven ja. En dan gaat ze ermee verder en er is van alles in het verleden gebeurd, maar ook op dit moment gebeurt er nog van alles wat ik inspireert. En zo komt ze uiteindelijk tot een boek, waarvan het eigenlijk helemaal niet, zeker dit eerste boek niet, waar helemaal niet de opzet om het te publiceren, om er een eigen boek van te maken. Maar toen iemand dat gelezen had, zo'n manuscript gelezen had, zei dat moest in de la laten liggen. Dat moest ze nu naar een uitgever sturen. Ja. En toen wordt gelijk raak. Hij wordt meteen raak? Ja, zegt de uitgever, dat moet ik hebben. Ja. Meteen, de dag toen van wat zo geschreven was, dat is niet één boek. Het zijn 3 boeken, dus ga ik maar terug en dan... je gaat eenvoudiger, je gaat minder verhaallijnen. Nou goed, ik heb dat... en dat geldt eigenlijk ook voor dit boek. Dat moest het comprimeren tot een leesbaar, makkelijk leesbaar, spannend verhaal. Als ik echt dat gevoel heb, ik ben gestopt met lezen, ik moet nog wel lezen. Nee, maar dat is echt... Ja. Hey jong, mocht ik je bedanken. Heel veel succes. Nee, bedankt dat jullie er aandacht aan willen besteden. En ik zie het wel terug. Ja? Goed zo, dankjewel.